Welkom, beste kijkers. Welkom aan boord van de Asmara wederom. Dit is de derde film. Het zijn natuurlijk niet zoveel films als eerder gemaakt vanuit Scandinavië. Maar ja, daar komen we niet meer. En we zullen het nu met Nederland of omringende landen moeten doen. Nou, voorlopig maar weer even Friesland. En de laatste film zijn we geëindigd ergens in Akkrum. En we gaan nu van Akkrum in de richting van Alde Feanen. Ook zit er een mooi verslag in, gemaakt met de drone, over een wedstrijd bij Eernewald. Nou, dat gaat u allemaal bekijken in deze film. Een beetje nieuwe aanwas zeg. Jezus mina. Nou, jullie zijn lekker bezig geweest. Waterkant 2,67 voor een liter euro. Nee, 2,47. En hier zit de welbekende supermarkt. En we lopen dus nu in Eernewald. Met de hartelijke groeten van iedereen. Hoi! Hallo! Er is duidelijk onweer op komst.
deze mooie dagen is het hier een drukte van je welste. Ik heb mijn gereedschap net teruggebracht. Dat had ik geleend tegen een kleine borgsom. Motortje doet het weer. En ja, dit is natuurlijk een uitgelezen dag van al deze dagen waarin heel Nederland op het water zit. Dat zal wel duidelijk zijn. En ik ga nu weer de terugweg aanvaarden met mijn kleine dinghy.
ga jullie nog even meenemen naar boven, naar het dakterras. Dan zullen velen van jullie zullen dat nog niet gezien hebben. Dus ik bestijg hier de trap naar boven. En dan gaan we boven eens kijken hoe het er daaruit ziet. Dit bruine terras heb ik er zelf nog opgelegd. Dat lag er eigenlijk niet. En hier zie je dus hoe het dak eruit ziet. Daar liggen 12 hele grote zonnepanelen. Die voorzien mij van 5,5 kilowatt stroom. Er is een schoorsteenpijp. Er is daarvoor de pijp nog een kleine antenne van mijn wifi, van mijn internet. En er staat natuurlijk een windmolen. De windmolen staat momenteel stil, maar ik heb hem ook uitgezet. Want met zoveel zon heb ik geen windmolen nodig. Nou, je ziet, ik heb hier een prachtig uitzicht over in de Alde Feanen. En dit is de Oelekrieten hier vlak voor. En hierachter is het Sanemar. En dat is waar op de 21ste de Skutsjes zeilwedstrijden, dus afgelopen dinsdag uit mijn hoofd, de zeilwedstrijden hebben plaatsgevonden. Die gingen hier kruisen op dat Sanemeer hierachter, langs die staart van de molen. En die kwamen aan de rechterkant hier, kwamen ze weer eruit. En dat hebben ze 2 keer gedaan. Dus ik heb daar vandaan heel mooie beelden, vond ik, gemaakt. Wat jullie gezien hebben in deze film. En dat is van dit gebied, de Alde Feanen, het hart van Friesland. Ja, lieve mensen, aan alles komt een eind. En ook aan deze film. Ik hoop dat jullie ervan genoten hebben. En ik zou zeggen, veel plezier nog deze zomer. En er komt ongetwijfeld nog wel een film nummer 4. Bedankt voor het kijken en vergeet niet te abonneren. Dankjewel.